Vannacht om 11:12 weer we thuis. En vanmorgen had er even tijd om bij te komen van alle gekte. Ik ben goed wakker geworden, ja, maar een goed gevoel. Dus beginnen we voor de volgende week. Ik ging net vanuit dat ik volgende week als eerste uit de bus wil komen. Nou, zo ben ik elke show ingegaan. Dat heeft me elke keer weer goed in. Dus ik denk dat ik steeds met hetzelfde gevoel aanhouden. De speelregels van het talentenprogramma wienen deze keer oors. Producent John de Mol maakt juist bekend dat de cijfers van de jury dubbel tellen, zodat de stem van het publiek minder zwier meetelt. De cijfers van de coaches. Nou, kijk eens even. Nou, spannend natuurlijk. Ja, toch wel. Toen hadden we dat de punten van de jury dubbel telden, nou, dan werd het extra spannend natuurlijk. Zo, nou. Maar het liep natuurlijk hartstikke goed. Zo'n idee dacht ik van, nou, ja, misschien hebben ze dat ik wil die mij eruit te krijgen. Want ja, iedereen het zei, dan begin dat blijft zelf te lang. Maar uiteindelijk had het me alleen maar goed in, want ik hier nog hogere punten als mijn concurrent. En de cijfers win ik volle beter en ze winnen beter om mee te spreken. Dus wat dat om gaat, heb ik een goed gevoel erom overhouden. Joet stiet producent Talpa alweer voor de door. Johannes wordt voor opnames mijn naam. Nee, snits. Mooi, het was wel weer. Hij krijgt wel eens wat fanmail van Famkes of wat kaarten. Maar verder net, ja, nee. Een soort fanmail van Famkes? Nou, een soort, maar wat briefjes wel van jongere Famkes dan, ja, hoe het algemeen. Nou. Ik beleef het op de dag, op mijn dag, zoals ik het zo zeg. Ik is beter die dag eerst zien wat er al gebeurt en dan alvast naar de volgende dag zien. Dus ik laat het al wat op jou komen en als je er heel spicy zo door, dan wil je in je holle zelf spicy. Dus blijf er maar rustig onder, dan komt het wel goed.